Goeie. Ik ben goed in Potsdam. En daar wie ik in 1991, 92, 93 ben ik direct west op uitnodiging van kunstenaars uit Potsdam. Doe wie het zweer vanzelf ik nog wel oors. Die nog behoorlijk DDR-invloeden. Maar het is nu ook alweer nog bij mijn 18 jaar, 19 jaar verder. Nou ja, ze is maar goed 20 jaar verder. En er is een botverhoor. Daar hebben we eerst gewoon, nou ja, die kant op een heel Lieds stationnetje. Dat is dan vanzelfs een heel groot, zo wat een Einkaufscentrum. Nou ja, het Freundschaftsinsel zit hier. Dat weegt zo'n DDR. Ja, eilandje, maar van alles voor band en zo. Dat is er nog heel tijd wel, denk ik. En daar lijkt de Sint-Nicolai-kerkje. Een bouwwerk van Schinkel. Dan moet ik er wel bij zitten dat in maart 1944 zowat het hele centrum van Potsdam fut van bombardieren is. Dus dat is net best. Wat ik grappig is, in die kerken daar had je verder maar nog een tentoonstelling gewoon in 1991 met schilderijen. En spietig nog is net zo 4K, maar er weer nogal wat meesten doet mijn werk er hong. Een schilderij, dat heet de Christus van der Papnase Polypen. Oh ja, ik hier nog wel de Friese titels voor mijn schilderijen doe dus steeds. Maar, nou ja, het is er wel hongenbleun en ach ja, wat maak je er van 6 of 4. Nou, het is nu, ik ben hier in januari, februari zeg nog. Het is nu nog meer verloren. Hier links trouwens, zie je met een heel groot hotel, Hotel Mercure. En dat was eerst een intourist hotel, dus in 92 zeer trek ik nog wel uit. Alsof de Russen je krijgt voor het weer, want dat is gewoon zo'n Stalinistisch bouwwerk. Je kunt er nou net meer heen, die kant. Nou ja. De groene lucht van fietsers, met evolutie. Het is wel weer moeilijk hier. Nou, film je aas wel even verder. Dit boekje net onthangen. Hier kun je hem echt nog wel een aardig stukje DDR zien. Je zag het wel onder beton. En je ziet door steeds de VVV in en zo. Ja, je zag het wel hoe het rond daar is. Er komt vanzelfs een nieuwe coating omheen. Hierachter hier doe een atelier aan Stoudenhof. Het zit er nog wel, want ik ben er nog wel geweest. Maar het wordt net lang meer meestal. Dan zit dit ook alle hier weer vol. Dan gaan ze er weer wat nice van maken. Of wat fraaiers. Dus. Maar ja, zo wie het in begin 90 hier en ik. Ja, je ziet het wel. Het mat echt wel opknapt worden. Nou ja, en dan hier dus de Nicolai-kerkje. Ach, en in die tijd hier had ze het best dienen om er wat van te maken. En hier is een soort pergola. En er is hier ook een beeld, wat staat er nog? En er wie een soort van vieverke, maar van alles. Maar jongens, hier het had je een schoft, dat is al hier voorbij. Nou en daar, wat verriem, ik doe het een hond. Daar hier ik dus een
tentoonstelling. Daar hang ik werk van mij doe. Stoudenhof. Oei. Am Stoudenhof. Dat hier nou am Altenmarkt. Dan gaan we die kant maar weer op. Dat is Potsdam. Dus ik zei, één grote bouwput. Is het mooi? Nou, er is verschil. Ik nog een monument van zelfs. Hier een. Ja, interesseert dat er al zo uit. Het is uit 1974. Nou ja, dat is een beetje dezelfde slogans. Onze Opfer, onze Kampf gegen Faschismus und Krieg. Den Lebenden zur Mahnung und Verpflichtung. Dus, maar ja, je zegt van. Ja, dat ze het nou zo goed onderhouden, dat weet ik niet. Daarachter zit trouwens het postkantoor. Doet ik hier in 91, 92, wie ziet dat er ook al. Maar ik weet nog goed dat ze kon door hier nog van die betaalkaarten, die kon je daar net uitschrijven van hield. Dat kon ze nog net waan in Berlijn wel. Ik weet het al hetzelfde, maar ja, dat kon nog net. Wij gaan trouwens even naar een heel nieuwsgierig stukje Potsdam. Het leidt erachter. Wij gaan naar het Hollandische Viertel. Dat is gebouwd in 1930 zo'n beetje, 1940. En hoe kom ik hier nou? Onder Friedrich Heinz, de man die wie gek op Likas Peter de Gerutte van Rusland op meesken werkelijk uit het westen, dus verder uit Holland en zo, timmerlu en neem het maar op. Dus hij had een hele wijk gebouwd en het is kijk dat je dan een beetje in Huzum West om pankoekje. Dus daar gaan we even heen. Huzum West. In Potsdam. Zo, we kuieren even door een stukje Potsdam. Zo'n streetje, het had ik ook wat van die oude foto's van Russische gouvernementstijdjes. Dat is hier in die tijd wel wat hetzelfde bouw. Maar we beginnen ook zo het Hollandische Viertel in. En dat zie je hier in 1991, 92. Een stuk minder uit als nou. Maar je zag het wel, de bouw. Dan kan je even een takeaway. Maar je hem terug is het is druk. Er zelfs een soort toeristen in 91, 92 nou. Ja, er kwamen zelfs wel wat toeristen, maar het is volle drukker. Is dat het doel weer? Nou, daar is het weer. Merkt, zei hij hem zo. Nou ja, en al hier van dit soort huisjes. En we kuieren nou echt even de week in. Tussen zit er nog wel eens een gat. Zag ik heel wat oprutsen. Een kunstenaar die te koer die had er al hier etsen van maken van die hoeken in Potsdam. Abrieshuizen. Dus ze gaan nogal wat sloopt. Maar ik een soort behouden. Dat is wel mooi. Kuier hier. Dan kan je hem de woordje in. Even iets zweerken. Zo'n stritje in. Het had al wat, zoals ik zei. Had je omstruinen in Huzum. Zoals doe de stiert in 60 hier, 70 hier in het meer Opel.
Die wennen in de Cornelis Troost zitten. Nou, zo weet je dat sfeer. Maar dan zonder de hengelbodem. Nou. Ja. Dat werkt mooi. Verder maar die zeg het even net. Dat ik stier van Jemme in strand. Dat verging me. Nou, ik roek het hier. Dit wat. Wat dat onbelangrijk is, het correct Holland. En Huizen, West vanzelfs. Ja. Zo. Maar goed, je hem zag. Jemkes, de verhoudingen. Hier ben ik wel wat Hollands, ja, het is wel zo. He? Maar ja, alle winkeltjes met prularia, dat weet je net een soort meisje meer. Hier zit eigenlijk een café nou, dat doe ik net uit. Zo'n vliegende Hollander. Nou ja, het is al hier restaureren nou. Nou. Zo gaat hij allemaal even zo. De fronten van de huizen komen wel aardig bekend voor nou. Dat, nou, zo ga je me even wat jongen van de Hollandse viertel. En dat je in de buurt binnen, dan mag je meer maar eens komen. En oors, dan ging je naar Huizen West.